Universiteit van Nederland. The 6-hour workday. 6 hours is enough to get all the work done. Work less than 4 hours. 6-hour workday. Minder te werken en meer te leven. Hartstikke mooi, maar wat is er van waar? Hoeveel uur moeten we gemiddeld werken per dag om te blijven presteren? De 5-daagse werkweek, kan die eigenlijk wel in 4 dagen uitgevoerd worden? Wat weten we vanuit wetenschappelijk onderzoek? Nou, de studies die gedaan zijn, helaas niet in Nederland, maar in het buitenland, geven best wel positieve resultaten weer. Bijvoorbeeld in Canada, daar is onderzoek gedaan en vond men dat 70% van de respondenten enthousiast waren erover. Hun productie bleef ook op peil. We zien vergelijkbare resultaten positief in Japanse studies terug en ook in IJsland is een mooie trial. Maar de meest interessante komt toch wel uit Engeland. En die pak ik er even voor jullie bij. Dit onderzoek gaat over 61 bedrijven. Die zijn gevolgd. Wat vonden ze precies in dit stuk? Nou, ten eerste dat de medewerkers best wel positief waren. Ze hadden minder risico op burn-out, minder stressklachten, betere werk-privébalans en minder de neiging ook om te vertrekken. Hun productie bleef ook op peil. Allemaal heel aantrekkelijk dus. En de betrokken organisaties? 92% wil ermee verder gaan. Maar hoe zit het nou eigenlijk met die werkuren en productie? Kan je nou in minder uren dezelfde productie bereiken? Nou, als we uit onderzoek kijken, dan zou je kunnen zeggen dat de gemiddelde Nederlander, wat betreft optimale prestatie, een omgekeerde U-curve laat zien. Die optimale prestatie die lijkt ergens gemiddeld tussen de 4 en 8 uur te liggen, wat afhankelijk is van het werk wat men uitvoert en van de persoon zelf. Boven de 10 uur zien we toch echt wel negatieve gevolgen. Verlaagde productiviteit, meer kans op vermoeidheid, meer kans op ziek worden en bijvoorbeeld ook meer kans op fouten maken. Nou, onder die uren kun je je voorstellen dat je minder kan bereiken. Maar er is niet heel veel systematisch onderzoek gedaan naar heel weinig uren werken en prestaties. Het gaat dus om een optimum vinden. En dat verschilt per baan. Laten we eens kijken naar bijvoorbeeld deze social influencer. Ik kan me voorstellen als ze in een flow zit, een mooi filmpje heeft, dat ze binnen 4 uur tevreden is over haar resultaat. Maar aan de andere kant, de verpleegkundige met 15 patiënten op een dag die ze misschien moet zien, is dat minder makkelijk te realiseren. Zij wordt misschien ook vaker onderbroken, dus dat zal wel bij die 8 uur blijven. Nou weten we ook uit onderzoek dat als je vermoeid bent, dus je bent moe, datzelfde geldt voor de social influencer als de verpleegkundige, dan heb je relatief meer uren nodig om prestaties te bereiken. Het is dus ook afhankelijk van de hoeveelheid taken. Social media influencer heeft het idee, ik ga 2-3 filmpjes maken en dat is goed te doen. Dat is haar perceptie. De verpleegkundige daarentegen, 15 patiënten, veel administratie. Zij heeft het gevoel dat ze veel taken moet afronden. Zit de verpleegkundige dan in de optimale situatie of de social media influencer? Ja, dat kunnen we helaas nu nog niet concluderen. Daarvoor hebben we flexibiliteit nodig. Met flexibiliteit bedoelen we dat je zelf invloed kan uitoefenen op je uren. Om te roosteren bijvoorbeeld, of om te bepalen waar je wanneer werkt. De verpleegkundige, weten we uit onderzoek, heeft minder flexibiliteit. Zit vast aan een werkrooster, de patiënten. De social influencer met flexibiliteit gaat misschien ook wel meer werken. Maar zij kan kiezen wanneer doe ik welke uren op de dag. Ze kan een pauze nemen en daardoor kan zij optimaal blijven presteren. Wordt ze ook niet moe. De productie van de verpleegkundige is niet laag te noemen, maar er zitten risico's aan. We zien steeds meer dat mensen dan minder gaan presteren, omdat ze niet die ruimte voor pauzes en die vermoeidheid gaan opbouwen. Bovendien is het voordeel van je eigen werktempo bepalen dat je ook minder kansen maakt op fouten ten opzichte van de situatie waarin de werktempo voor jou bepaald wordt. Verpleegkundigen met minder flexibiliteit en hoge werkdruk heeft het risico dat ze, zeker als ze langer in die situatie blijft werken, te maken krijgt met vermoeidheidsproblemen, een verminderd werkvermogen, verhoogde bloeddruk, weten we uit eerder onderzoek. Dus dat is ongunstig. Maar de verpleegkundige kan ook nog iets doen. Die kan misschien microbreaks nemen, kortere pauzes of ruimte te krijgen om zelf te roosteren. En dan neemt haar flexibiliteit toe en zie je dat de productie op peil blijft, maar de gezondheid ook. Optimale situatie is dus hier rechtsboven. Hoge productie, maar ook behoud van gezondheid. De optimale hoeveelheid uren ligt dus gemiddeld tussen de 4 en 8 uur. Maar we moeten ons niet blind staren op werkuren. Het gaat veel meer om de hoeveelheid taken die mensen moeten uitvoeren, de flexibiliteit op het werk en of het werk bij hem of haar past. Hey, wij zijn de Universiteit van Nederland. Dit is serious business. We bestaan 10 jaar en gaan dat vieren. Super fijn. Wil je live colleges volgen, vol met experimenten? Ja. We komen naar meer dan 20 theaters in het hele land.
Ook bij jou in de buurt. Wat kunnen we eraan doen? Tickets zijn te vinden op universiteitvannederland.nl/theater. De mensen deden er alles aan om zo'n kaartje te bemachtigen. Tot dan, gezellig! Wat was er eerder? De kip of het ei? Ik ben Melanie, paleontoloog, en ik geef je volgende week het enige juiste antwoord.